Bettina Wolf, de initiatiefnemer van de Facebookpagina. Wat vond je van deze bijeenkomst? Nou, het was wel heel veel mensen. Daar was ik echt blij mee. En ja, de weer was niet zo goed en toch wel een grote opkomst. En wel heel interessant. Beide kanten, beide partijen hadden we echt advantages en disadvantages. Voor- en nadelen, ja. Ja, voor- en nadelen, ja, precies. En nu even wachten, kijken. Maar het is op zich dan wat er besproken is dat Sci-Fi wil eigenlijk meer ruimte voor geluid 's nachts. En de gemeente wil eigenlijk niet meer ruimte. Dat is toch wel jammer dan? Ja, ik vind het heel jammer. En ik heb nog steeds die hoop dat daar een oplossing gevonden wordt. En het zijn alleen een paar uurtjes. En ik vind het wel een beetje, het is wel heel moeilijk. Ja. En ik weet niet waarom. Het zijn moeilijke paar uurtjes. Ja, nou ja, misschien vind je dat de gemeente daar wat aan moet doen. Dat ze dat mogelijk moeten maken. Dat het toch geluid, maar niet hinder gemaakt kan worden. Natuurlijk vind ik dat. Nee, ik denk er zijn wel oplossingen en compromissen. En meneer Bos was ik, denk ik. Hij sprak van Minskip. Ja, van de stichting Duurzame Groene Ster. Ja. Nou, ik denk Minskip gaat dan ook van allebei kanten. En niet alleen van die ene. En Minskip, het is wel een heel economische ding hier. En dat is ook Minskip, ja. Dat er economische voordelen aan te behalen is. Ja. De voordelen gunnen aan die andere mensen. Zo. Denk je, komt Sci-Fi er in 2016? Ik hoop het. Ik kan er echt niks over zeggen. Die organisatie heeft echt één doel en dat is het zo authentisch te houden. En dat gaat niet als het niet in de nacht kan.